Hoi allemaal. Ik moet eens een keer wat nieuws gaan bedenken. Ik zeg jullie altijd op dezelfde manier gedag. Zo. Even mijn kabeltje vastmaken. Even kijken. Ik zit een beetje te vervelen met het licht, maar ik geloof dat het zo wel oké is, toch? Ik denk dat het prima is zo. Even mijn lamp een beetje draaien. Kijk. Zo is het prima volgens mij. Even kijken. Nog even bij mijn spullen kan. Mag ik nog eventjes mijn eigen video erbij zoeken. Het ziet er echt uit als een rommeltje nu, hè? Even kijken. Ik heb precies op mijn computer natuurlijk geen internet. Nou ja, gelukkig doet hij het hier wel. En zit ik gewoon op het mobiele netwerk. Blijft deze het in ieder geval doen. Hoop ik, ja. Kijk, ik was even bang dat hij weer aan het draaien was. Maar hij doet het. Kijk, volgens mij hebben jullie het allemaal wel redelijk gevonden. Ik ga even kijken of ik mijn eigen video kan vinden, zodat ik een beetje weet wat ik aan het doen ben. En dan ga ik beginnen. Kijk, hier is die. Zo. Even kijken of ik jullie reacties kan lezen. Dat is altijd wat makkelijker, want anders moet ik dat op mijn telefoon doen. Kijk. Nou, volgens mij is het helemaal prima zo. Top! Nou, welkom allemaal bij weer een nieuwe live uitzending van mij. Ik zie dat ik nu al gewoon met mijn lijmpistool mijn heat tool aan het lijmen ben. Top! Dat belooft wat, hè? Ik heb mijn hele tafel vol staan met spullen en ik zei net tegen mijn vrienden dat ik eigenlijk niet zo goed weet wat ik nou wilde gaan doen. Dus ik dacht, ik zet gewoon van alles neer en dan zie ik het wel. Ik wilde jullie natuurlijk sowieso de ijsbeetjes laten zien. Dus dat zijn deze. Daar ga ik dadelijk wat meer over vertellen. En ik wilde ook nog wel iets gaan maken. Gewoon dat het kan. Dus daar had ik al wat spulletjes voor klaargelegd. Maar die ga ik nu heel even aan de kant leggen. En dan ga ik jullie eerst wat over de ijsbeetjes vertellen. Het zijn hele leuke nieuwe pasta's dus. Van Finaber. En de kleuren die zijn gelijk aan de kleuren, of die corresponderen met de kleuren van de waxen. Ik zal je daar even ook de wax laten zien. Er zit een draadje. En dat maakt het, vind ik, wel heel erg leuk. Ik heb 4 kleuren. Ik heb hier Frosty Pearl. Die bestaat trouwens niet in de wax, maar White Gold, Amethyst Magic en Rose Gold. En het leuke is dat als je dan de waxen hebt. Moet ik hem even erbij zoeken. Vintage Gold had ik toch? White Gold. White Gold. Kijk, dan heb je hier corresponderende kleuren. Ik zal hem even opendraaien. Kijk. Dat vind ik zelf wel heel tof. Dus op die manier kan je ze ook gewoon fijn samen gebruiken. Ik dacht al, Mirjam, dat ik echt stuiterbal voorbij zag komen. Ja, ik ben wel een beetje stuiterend. Maar ja, we hebben allemaal wat, hè. En even kijken waar de andere is. Ik wilde jullie de andere kleur ook nog even laten zien. Kijk, die is dan wel iets... Ik vind hem deze wel iets minder lijken, hoor. Maar goed, dan nog steeds is het wel heel mooi bij elkaar. Lijkt wel iets ander tintje. Maar het is wel mooi. Even kijken. Dat is cool. Ik heb het altijd helemaal, kijk, gesorteerd. Dus ik moet wel weer even terug. En dan heb ik nog de Amethyst Magic.
En dat is grappig, want het ziet er een beetje anders uit. Maar als je even zo doet, krijg je de kleur van de wax te zien. En dan correspondeert hij dus ook met elkaar. Hij ziet er wel een beetje vies uit, hè? Komt waarschijnlijk omdat hij een beetje warm is geworden. Maar dat kan geen kwaad. Dus dat. Nou, dat ging over de kleuren. De kleuren die zijn mooi. Maar goed, daar hoeven we ook niet bang voor te zijn. Hè? Ik ga het verschil in alles uitleggen. Ik ga in ieder geval jullie wat meer daarover laten zien door even kleurenstaaltjes te maken. Want dat had ik sowieso zelf nog niet gedaan. En ik dacht, nou, kan ik dan gelijk mooi even live in de uitzending doen. Als je de verpakking openmaakt, dan zit er een beschermfolietje overheen. En dan zie je, even een mesje pakken, dat het, kijk, wax is hard, hè. Of ja, het is een soort van romig. En dan zie je dat dit, zeg maar, echt, nou ja, een pasta is. Dus voor degene die wel eens de, oh, hoe heet ze ook weer, de Texture Fantasy Pastes gebruiken, die zullen deze wel herkennen qua substantie, want dat is een beetje hetzelfde. En dan zie je dat het dus echt, kijk, het, is ook, het komt niet uit het pakje of zo. Het is echt een beetje lobbig en dik. Het lijkt een beetje op de gel gloss mediums, of de gel mediums van Finnebert. Ik zie dat mijn beeld wel heel licht staat. Ik ga jullie toch nog heel even kijken of ik het iets donkerder kan zetten. Want hij is een beetje overbelicht. Kijk. Ik denk dat dit iets beter is. En dan zie je eigenlijk, als ik hem op mijn vingers doe. Kijk. Het is een soort van, nou ja, dunne pasta. Die als je uitsmeert gelijk opdroogt. En die dan vervolgens metallic wordt. Zo moet je het eigenlijk zien. Het zijn een soort van metallic pasta's. Als ik hem nou op mijn... ga ik dat zo doen? Ja. Als ik hem nou uitsmeer op mijn blaadje hier. Dan pak ik... Ik pak echt niet veel hoor. Want het is echt zonde. Want dit smeer je zo makkelijk uit. Je kan het aanbrengen met een kwast. Je kan het aanbrengen met een paletmes. Ik ga even over op een kwast. Een schone heb ergens. En dan zie je dat je het echt op verschillende manieren kan aanbrengen. Dat vind ik zelf wel heel leuk. Dan kan je gewoon gebruiken wat je zelf het leukste vindt. Maar het brengt natuurlijk ook anders aan op het moment dat je een paletmes pakt. Dan krijg je een hele dikke laag. En doe je het met de kwast, dan smeer je het uit. Dat is één. Straks even de namen erbij schrijven. En dan zie je, deze is natuurlijk, omdat hij wit is, zie je hem niet zo heel goed op wit. Niet super dekkend, maar als je natuurlijk een goede dikke laag erop zet, dekt hij wel. Ik vind het alleen een beetje zonde om op zo'n kleurenstaaltje heel veel uit te smeren. Dat vind ik gewoon zonde van mijn mooie spullen. Kijk, hij loopt weer niet helemaal mee, de berichtjes, maar... Ja, deze is al echt al heel mooi, maar ze worden hierna alleen nog maar mooier. Nou, deze heb ik al wel gebruikt, zoals je ziet. En dit is bijna een soort van, nou ja, groenige pasta. Maar hij is dus goud. Als je hem zo ziet, dan zou je dat niet echt denken, maar hij wordt echt heel mooi goud. En het leuke, ik vind het echt tof dat je ze op deze manier kan gebruiken. Dus dat je gewoon... het ook gewoon uit kan smeren als pasta. En dan zie je dat er echt heel veel glitter in zit. En het wordt echt een soort van metallic. En dan ga ik je voor het voorbeeld, want iemand vroeg al, wat is het verschil? Ik even het verschil met een wax laten zien. Dit is dus de White Gold Paste. En als ik dan hier de wax naast zet, nou, het is natuurlijk sowieso een heel ander spul, hè. Dit is hard. Of ja, hard. En dit is ook echt een soort van semi-dekkend. En dat kan de pasta ook wel zijn, maar dan moet je wel een goede dikke laag opzetten. En de wax heeft wel echt een andere structuur, textuur. Kijk, het is echt glitterend tegenover echt metallic. Dit droogt ook wat harder op.
Dit is eigenlijk meer een soort. Dit moet je eigenlijk vergelijken met een soort van acrylverf. Ook qua gevoel aan je vingers en zo voelt het echt een beetje als de mediums. De gel mediums. Ik zal het er even bij schrijven. Dit is wax. En dit is icing paste. Zal ik ook even de kleuren erbij schrijven? Dat is wel handig, hè? Kijken of ik mijn witte pen nog ergens heb. Dit was Frosty Pearl. En dit was White Gold. Ja, Janine, sowieso koop ik nog wel een paar kleuren erbij, denk ik, zaterdag. Dus dat komt vast wel goed. Hier ga ik even het folietje vanaf halen. En het leuke is, wat ik dus echt heel fijn vind, je kan het dus ook met je vingers aanbrengen. Ik ben iemand die altijd heel graag met mijn vingers werkt in plaats van kwasten en zo. En ik vind het fijn dat het bij deze dus ook gewoon kan. Even een beetje van de folie afhalen, want... Zonde anders, hè? Zo. Oh. Hier zit ik gewoon wit in te smeren. Niet dat dat heel veel uitmaakt, want ik weet nu al dat het binnen no time gewoon gebeurt, maar... En dan zie je, dit is ook gewoon prima, kijk, met je vingers aan kan brengen. En dan wordt het wel natuurlijk iets dikker gelijk. Ik vind het echt leuk dat het kan. Kan natuurlijk sowieso met verf en zo ook wel, maar ik weet niet. Het ziet gewoon wel cool uit. En dan tot slot... Deze. Die ook alweer zo mooi is. Even kijken, waar heb ik nou mijn kwast gelaten dan? Hier denk ik. Even zorgen dat mijn kwast weer schoon is. En dit vind ik uiteindelijk de allermooiste kleur, maar dat komt gewoon omdat ik een beetje paars fan ben. Ik hou heel erg van paars. Dan zie je echt het verschil wanneer je het aanbrengt met een kwast of aanbrengt met je vingers. Hè? En als je dan dus een droge kwast gebruikt tegenover een natte kwast, maakt dat ook weer verschil. Want dit was een natte kwast, dus die verdunt het. Dat vind ik wel cool. Nou, dan zijn dit even de kleurenstaaltjes. Janine, ik weet niet of het nog voor jou over is. Dan zul je zien dat jij precies weer achter het net vis, toch? Kijk. Nou, dan zijn dit even de voorbeelden. Dus dit is het verschil tussen de wax en de pasta. Er zit gewoon wel wat meer mica in en wat meer glitter. En de rest van de kleuren. Je ziet wel, er zit echt een hele mooie gloed overheen. Ik vind het echt hele gave kleuren. Dus dat betekent dat ik de rest natuurlijk ook wel wil hebben. Dat was even het voorbeeld. Nou dan, wat je ermee kan gaan doen. Eigenlijk kan je met deze pasta's alles wat je wil. Dat klinkt echt heel stom. Maar je kan ze zowel gebruiken als verf. Je kan ze verdunnen met water. Je kan ze door stencils heen gebruiken. Je kan ze gewoon opsmeren. Ik zag bij een van de dames van het Prima Marketing Team. Die deed echt heel leuk met een stukje folie. En dan smeerde ze gewoon wat pasta op en dan... Drukte ze daar een velletje in en dan maakten ze er een achtergrond mee. Dus je kan er echt heel veel mee doen. Ik ga vandaag vooral even laten zien hoe je het gewoon gebruikt door stencils. En als op dezelfde manier als met de wax, weet je. Dus om embellishments een beetje mooier te maken, stukjes klei en zo. Ik ga vandaag weer even tegen al mijn eigen regels in mijn
lijmpistool gebruiken. En dat komt omdat als ik dat nu doe, het allemaal een beetje te lang duurt. Maar ik zou je zeker aanraden om alles op te plakken met een gel medium en niet met je lijmpistool. Want als je lijmpistool, als je de lijm verhit, dan gaat dat uiteindelijk weer smelten. Dus dan glijden alles wat je hebt opgeplakt, glijdt alle kanten op. Ik doe dat nu wel, maar dat is meer wat ik al zei. Als ik een gel medium gebruik, dan duurt het eigenlijk een beetje te lang om te drogen. En ik heb wel teruggehoord van jullie dat jullie het vaak toch wel fijn vinden om te zien hoe ik dingen uiteindelijk opplak. En het dan niet als voorwerk al doe voor de uitzending. Dus vandaar. Ik ga deze eerst even zwart maken. Ik ga vandaag op zwart werken. Even een paletmesje schoonmaken. Zo. Ik heb helemaal ingebouwd met spullen vandaag. Maria, ja, nee, ja, Opal Magic eigenlijk niet. Omdat Opal Magic natuurlijk wel weer iets anders is. Dus het is eigenlijk, je kunt het zo zien dat het hetzelfde is als de wax qua werking. Alleen Opal Magic is een verhaal apart, omdat dat opaal is. En vooral bedoeld is voor donkere ondergronden. Daarvan zijn de kleuren anders. Dus niet zozeer de textuur als wel de kleur. Dat is een beetje vaag, maar ik hoop dat je dat snapt. Nou, Janine, weet je, dat neem ik gewoon op en dat kijken we straks gewoon terug. Maar anders ben ik natuurlijk iedereen kwijt aan Boer zoekt vrouw. Dus misschien moet ik inderdaad gewoon zorgen dat we voor 8:30 klaar zijn. Anders kijkt er straks aan het einde nog maar 3 man of zo. Oh, sorry Nancy, zwarte gesso. Ik ga gewoon lekker zo aan de haal met mijn maat. Het is zwarte gesso gewoon. Dit is trouwens ook gewoon een kartonnetje. Hè? Dat is gewoon vanuit een doos geknipt van bestelde spullen. Even kijken. Ik zit nu te denken dat het misschien ook wel heel tof is om er embossingpoeder overheen te gooien, maar dat zou ik eens eigenlijk uit moeten proberen. Dat ga ik gewoon eens doen, dat is wel leuk. Ook even een leuk kleurtje hoor. Ik weet niet of dat werkt, maar ik ga het gewoon proberen, het lijkt me wel leuk. Ik zit even te kijken wat iedereen schrijft, want nu gaat het over boerzoekvrouw, dat is toch mooi, hè? een stencil. Volgens mij van Dutch Doobadoo, als ik me niet vergis. En waar je wel rekening mee moet houden, dat je... het is natuurlijk wel wat vloeibaarder dan bijvoorbeeld gewoon textuurpasta's. Dus je moet wel een beetje rekening houden dat het er wel een klein beetje doorheen zo kan sijpelen. Dus je moet zorgen dat je goed strak stencil gebruikt. En hem ook een beetje strak uit, dus gewoon een beetje opletten als je hem gebruikt. Ik ben er niet zo heel goed in, dus ik ben benieuwd hoe het gaat. Ik heb dit nog niet uitgeprobeerd zelf. We gaan het zien. Maar ik denk dat het prima gaat, als ik het zo zie. Het is natuurlijk best wel dik spul, hè? Dat is tof. Ik vind het wel leuk dat er gewoon een aantal van jullie mij verkiezen boven Boer zoekt vrouw. Ik voel me vereerd. Kijk nou, dat gaat prima. Oh, dat had ik niet verwacht. Ik had niet verwacht dat het zo goed zou gaan. Gaaf. Dat werkt echt als een trein. Oké, jullie zijn echt aan het bedenken of dat... Oké, cool. Nou, Monique, vind je... Of bedoel je meer, is dat een vraag? Want ik zie nu niet dat het heel erg uitvloeit. Het is hier een heel klein beetje eronder doorgelopen.
Maar het blijft wel redelijk, omdat het natuurlijk wat dikker is, blijft het best wel goed zitten. Ik vind het wel, het verbaast me wel. Ik had het eigenlijk niet verwacht. Ja, wel leuk. Even kijken hoor. Dan maak ik eventjes mijn stencil schoon, want ik weet wel dat dit vrij snel opdroogt. En dan krijg ik misschien mijn stencil niet meer schoon. Niet dat mijn stencil er nou zo fantastisch schoon uitziet. Ja, het hoeft niet erger te worden. Laat ik de paarse erbij doen. Even iets anders, een ander stencil. Oh, ik kan ook proberen of we ermee kunnen stempelen. Zal ik dat eens proberen? Dat is eigenlijk wel leuk, hè? Dan doe ik een AB-stempel. Even kijken of die werkt. Ik kijk naast me en er komt echt een groot beest binnen gelopen. Eens even kijken of het werkt. Ja, en weet je, uiteindelijk, Monique, ligt het er waarschijnlijk ook wel een beetje aan wat voor stencil het is en weet je wel dat. En Even kijken of dit gaat werken. Ik ben benieuwd. Dus voordat ik het nou gelijk helemaal zo ga doen, wil ik het wel even uitproberen. Volgens mij kan het prima. Ik weet niet of dit nou zo'n verstandig idee was. Volgens mij ben ik mijn eigen plan nu aan het saboteren door hem heel erg te vullen. Ja. Het kan wel, denk ik, maar niet zoals ik het nu doe. Een beetje zo hoor. Oké, dit was niet zo'n goed idee. Je kan niet altijd alles laten lukken, toch? Ja, René, die kleuren worden natuurlijk wel iets minder sprekender als je dat doet. Maar dat is ook wel logisch. Het is natuurlijk niet heel... het is een klein beetje transparant. Ja, niet helemaal volledig dekkend. Dus dan krijg je natuurlijk wel wat lichtere kleuren. Maar het is ook wel heel mooi, want ik heb die gouden al een paar keer uitgeprobeerd op verschillende ondergronden. En ik vind het echt heel cool. Oké, nou dit moet ik maar even over nadenken hoe ik dat wel kan doen. Want volgens mij moet dat wel werken. Het is ook wel leuk zo, hè? Mooi man. Ja. Stencil dan toch maar. Ja, het was een goed idee toch? Soms moet je achterkomen dat dingen niet werken. Even kijken. Dan wil ik even een leuk stencil. Een beetje goed te vullen is. Ja, die ga ik proberen. Ik ben heel benieuwd of het met embossingpoeder werkt. En dan moet dit natuurlijk wel. Is het droog genoeg? Ja. Dit is weer de eentje van AB Studio, dus van AGA. Is op zich wel droog. Dus nou, het moet natuurlijk wel een beetje vlot drogen, wil je het kunnen gebruiken met embossingpoeder. Ben benieuwd. Dat is echt zo'n tik van me, hè? Ik wil altijd alles proberen met embossingpoeder. Nou, ik weet niet wat dat is. Kijk, inderdaad, nu snap ik wat je bedoelt, Monique. Het loopt er inderdaad een beetje door bij die kleintjes. Je hebt wel echt gelijk. Bij kleinere loopt het er dus wel een beetje door. Maar ja, dat vind ik niet zo'n ramp hoor. Maar als je dus een hele clean afdruk wil, moet je misschien geen paste gebruiken. Geen icing paste. Ik ben benieuwd. Moet hij snel genoeg drogen? Ah, ben benieuwd. Ik denk wel dat het lukt. Oh ja, ik heb die stempel al schoongemaakt met een babydoekje. Dus nou, dat komt toch goed.
Oh, vet. Kijk, het werkt nu al. Nu heb ik dus wel een kleur erop gebruikt die natuurlijk een beetje hetzelfde is. Dus misschien niet helemaal handig gedaan, maar het werkt wel. Dat is tof. Kijk hoor. Oh, vet. Ja, dat wordt echt heel cool. Ik moet heel even wachten tot het een beetje hard geworden is. Dan kan ik even een overtollige Mika ertussen uitkloppen. Cool, cool. Dat werkt dus gewoon. Oké. Okay. Dat vind ik tof. Bea, ja. Altijd. Dat moet altijd, dat moet smelten, zeg maar. Even kijken of ik het nu al kan. Zo. Lindy's, dit is natuurlijk heel mooi poeder. Alleen het heeft wel de eigenschappen om een beetje tussen je afdruk te blijven zitten. Omdat er heel veel mica in zit. Ik heb nu, ik gebruik dan gewoon zo'n harde borstel of kwast van Nuvo. En daar kan ik het dus ook mee tussenuit schrapen, als het ware. Nou, hoop ik dat jullie het kunnen zien. Maar nu zie je dus een gouden gloed over het paarse. En dat komt dus omdat ik er embossingpoeder overheen heb gedaan. Vet. Dat wordt dus echt heel cool. Moeten we even het groot een keer proberen. Maar dat later wel een keer. Ik moet nog wel eventjes zorgen. Dat het nog een soort van klopt allemaal. Ik doe wel een beetje van deze erbij. Dan is het niet echt een geheel, hè? Niet dat dat altijd moet, maar ik wil wel dat als ik dadelijk er iets op ga plakken, dat het nog een soort van leuk wordt. Zou een beetje raar zijn. Zo, nou, dat is wel een soort van één geheel, toch? Goed genoeg in ieder geval. Laat ik het een beetje drogen. Ja, het is echt cool spul. Ik vind het echt heel... maar ja, goed, sowieso ben ik natuurlijk wel heel erg Finnenberg-fan. Beetje jammer dat ik het niet tot het team gered heb, maar toe maar. Zo. Zo, en dan ga ik eventjes, ik moet het wel een beetje zo, want het is natuurlijk een beetje verf, hè? Dus niet te veel op mijn vingers, maar een beetje zo uitwrijven over de randen. En dan kan je het natuurlijk ook, kijk. Ik dacht, dan kan je het met een babydoekje wel uitwrijven, maar dat weet ik niet helemaal. Zo, ik had allemaal basisdingetjes en zo klaar liggen om erop te plakken, maar dat ben ik eigenlijk allemaal vergeten. Ik wilde jullie zo graag de pasta laten zien. Dat is een beetje veel. Leuk is dat je het best lang kan blijven uitwrijven zo. Ik doe wel veel de tech gewoon. Omdat het kan. Het is leuk. Als dus je ene kleur opgedroogd is, dan kan je gewoon overheen met de andere. En dan pakt dat dus niet. Dat is wel leuk om te weten ook. Even iets minder. Laten dekken. Dat is toch leuk zo? Helemaal leuk. Dit is dus als je het op laat drogen, dan zie je dat het is echt, ik denk dat het gewoon op krielbasis is eigenlijk. Maar ik had het willen opzoeken nog.
Maar goed, dus dat. Dat is wel tof zo, toch? Dan dacht ik, dan ga ik een touwtje gebruiken. Dat is wel leuk. Even een stukje tape. Zo. Die. Oh. Van alle kanten. Even kijken. Zo. Dat is leuk, hè? Hoe je gewoon met een stukje touw echt iets heel leuks kan maken. Ik moet hem alleen even iets strakker zetten. Zo. Een stukje touw eromheen en klaar. Even kijken of ik dit er nog op wil gaan doen. Kan wel. Ja. Pak wel sisal, dat is ook wel weer leuk. Dat wil ik nog klaar liggen. Doe gewoon een beetje sisal erop. En je kan dus ook, net zoals je aardbols en zo, die steentjes. Deze dingen. Die kan je natuurlijk ook gewoon door je pasta mengen. Dat vind ik ook altijd wel. Dat soort dingen vind ik leuk als dat kan. En glitters. Of je kan er natuurlijk van alles doorheen mengen. Superleuk. Deze leg ik even aan de kant. Want ik ga er dadelijk wat dingetjes op plakken. Ik ga deze heel even schoonmaken. Ze zon anders zo meteen. Ja, je ziet wel dat het echt heel erg snel droogt. Hè? Het is al nu, ik krijg het nu al bijna niet meer van mijn stencil af. Dus dat is wel een goeie om even in de gaten te houden. Dat het dus wel echt permanent is. En je dus wel alles wat je gebruikt gelijk eventjes moet schoonmaken. Dit is glas, dus dit krijg ik straks wel schoon. Kijk, het stencil lukt nu niet meer. Dat is wel heel tof. Nou, deze. En wil ik je eigenlijk ook nog even laten zien. Want we hebben natuurlijk al wel gezien wat het op zwart doet. Dus ik wil zo meteen ook wel een klein beetje nog op wit doen. Een klokje wil ik in het zwart. En deze, dit zijn kleivormpjes gemaakt met prima marketingmallen. En met Creal modeling material. Ik krijg best wel vaak de vraag van mensen wat ik gebruik als klei. Maar dat is echt mijn favoriet. Er is niks wat ik liever gebruik als die van Creal. Zo'n hele fijne verf. Ja. Of fijne verf. Fijne klei. Ik wil eigenlijk even mijn vingers niet zwart hebben. Ik doe het in 2 etappes, maar. Doe maar. Zo. Mariska, ja, dat zou mooi zijn als het uiteindelijk zover komt dat ik gewoon een assistent kan inhuren. Dat zou fijn zijn. Ik kan Nicky vragen of hij het wil doen, maar ik denk het niet. Ja, klopt, Shandy. Hij blijft vaak wel een beetje flexibel. Hij wordt niet helemaal hard. Maar het is me ook nog niet helemaal duidelijk wanneer nou wel. Want sommige stukjes bij mij worden wel hard. Dus ik... Het is voor mij nog een beetje een raadsel. Nou, deze mag even aan de kant en drogen. Echt, we zouden aandelen in babydoekjes moeten krijgen met z'n allen, hè? Zo. Ik ben heel erg benieuwd trouwens, wie van jullie komen allemaal zaterdag naar de workshop? Want dan hebben we een workshopdag. En dan komt Alice Huisman met de jellyplate en wat Studio Light dingen. Dus dat is heel leuk. En ik ben daar met
AB Studio en Midform Castings, Lindy's. Echt, nou ja, alle merken die ik heel erg leuk vind. Dus misschien nog wel leuk. Kijk deze. Ik wilde er nog meer op plakken eigenlijk. Maar ik had nog niet helemaal bedacht wat. Zo eventjes. Even deze. Die doe ik straks wel. Welke kleuren zou ik nou doen? Zou ik die paars doen? Dat zou het mooi staan. Ik denk dat ik er al overheen kan. En dan ga ik laten zien hoe het eruit ziet met je vingers. Kijk. Dan kan je het dus aanbrengen eigenlijk net zoals dat je dat met de wax doet. Gewoon met je vingers. En dan doe je alleen maar, of niet helemaal dekkend, weet je wel. Niet hard drukken. Gewoon een beetje van die zooi. Of van die zooi, haha. Van dat spul aan je vingers. En dan maak je hem zo echt heel mooi. Ocean, die weet ik gewoon niet. Nou ja, zeg. Kijk, mooi hè? Zo cool. En dat past natuurlijk hier perfect op. Echt, ja. Oh, ik dacht net, het wordt helemaal niks. Maar nu zie ik het en denk ik, oh nee, het wordt wel wat. Deze ga ik eventjes met een sponsje doen, denk ik. Ik denk dat ik dat het makkelijkst vind. Dus even kijken of dat een beetje gaat. Jullie zijn vandaag ook echt mijn proefkonijn, hè? Merk je het? Ik had er zelf wel wat meer mee willen experimenteren, maar ik had er echt geen tijd voor. En, nou ja. Ik had gisteren een sportexamen en ik kwam iets gaarder thuis dan ik had verwacht. Dus ik dacht, nou weet je, ik ga lekker improviseren en ik ga het wel allemaal uitproberen in de uitzending. Vandaar dat natuurlijk ook niet alles helemaal lukt. Niet al mijn ideeën zijn altijd fantastisch. Goed, soms moet je er ook achter komen wat niet werkt. Kijk. Cool, hè? Ik ben graag proefkonijn. Mooi. Nou, dit wordt echt nog wel wat. Dat is toch gaaf? Ik vind hem wel tof zo. Er zit zwarte verf op. Dat is niet helemaal de bedoeling. Nou, doe maar. Dat zie je toch niet dadelijk. En het zijn best wel prijzige potjes. In die zin. Het is wel. Nee, je betaalt wel wat. Alleen het grappige is, ik dacht, oeh, dat is eigenlijk best veel geld. En toen maakte ik het open. Toen dacht ik nog steeds, oeh, dat is eigenlijk best veel geld. En toen ging ik aan mijn werk. En toen dacht ik, oh nee, valt ook wel mee. Want ik denk dat ik gewoon echt serieus heel erg lang met zo'n potje doe. Je ziet, je gebruikt amper wat. Het is heel makkelijk uit te smeren. En dan is het gelijk alweer dat ik denk, nou, weet je, dan is het ook niet zo erg als je bij de aanschaf wat meer moet betalen. Dus hetzelfde bij de Lindy's flesjes, weet je wel. Die zijn in de aanschaf misschien ook wel duurder, maar uiteindelijk duurde hartstikke lang mee. Dus dan maakt het ook niet zo uit. En een hobby kost nou helemaal geld, zullen we maar zeggen. Pot voor drie, Astrid. Dan heb je het gewoon gemist. Kijk. Dat was het idee. En dan wil ik eigenlijk nog een beetje van die tandwieltjes erop. Dat is wel leuk. Dit eerst even opplakken. Kijken hoe ik het wil, hoor. Ja, een beetje schuin dan. Zo.
wou zeggen, snitch, dat is van een zwerkbal, toch? Dat is dat gouden dingetje. Oh, die moeten we een keer maken, dat is leuk. Zo. Angro met de icing paste van Finaware, deze potjes. Kijk, het is gaaf zo, hè? Echt leuk. Ik wilde er nog wat vormpjes op, maar ik moet even kijken wat. Ik vind deze altijd wel leuk. Dat past er ook wel bij qua kleuren. Dus die kunnen sowieso wel. Ik ben helemaal blij dat Janine ze nu ook heeft, want dan kan ik ze gewoon een hartelust gebruiken in de uitzending. Kennen jullie ze al? Hebben jullie ze al gezien? De midform castings. Oh, ze zijn zo mooi. Ik ga ze even laten zien hoor, voor degene die ze nog niet eerder hebben gezien. Kijk nou. Het zijn gewoon van die metalen stukken, die kan je in mixed media projecten gebruiken. Ik vind ze echt, echt, echt heel erg vet. Kijk, allemaal tandwieltjes. En ik speel vals. Ik krijg dit van de makers. Het is niet dat je denkt, wow, wat heb je veel. Dat heb ik wel, maar... Het is ook omdat ik het dan als voorbeeld kan laten zien aan iedereen. Dus. Kijk. Ja, dat is een beetje zonde om erop te plakken. Hè? Nog wel een kleintje bij doen. Of een grote. Ik doe wel een grote bij. Wel leuk om te doen. Zo. Kijk, dan doet die plaatjes. Het is echt die kleurpas die perfect bij is. Echt leuk. Is wel tof. En dan doe ik een paar van deze. Die eronder. Die erbij. Wel leuk. Dan laat ik ze lekker een eigen kleur. Maakt dan ook niet zo heel veel uit. Nou, Karin, als ik alles... Ik koop wel veel, hoor. Maar ik moet zeggen dat ik tegenwoordig ook wel het een en ander krijg. Dus dat is wel... Dat is wel heel fijn. Maar goed, als je iets krijgt, dan staat altijd wel wat tegenover, hoor. Je krijgt het nooit zomaar. Daar moet je wel wat voor doen. En terecht, trouwens. Dat vind ik ook helemaal niet erg. Maar goed. Dat maakt het soms wel iets makkelijker, natuurlijk. Dat moet ik er wel bij zeggen. Zo. Kijk, ja, stof, hè? Leuk. Even iets meer van dit spul, want het is net even te veel in het hoekje hier. Kijk, het is allemaal goed vast. Dan kan ik er natuurlijk wel een gaatje in maken op zich, dat is wel leuk. Even met mijn crocodile. Dat zijn hele handige. Ja, is ook zo, Shani, dat klopt. Maar dat praat soms ook wel makkelijker, toch? Want dan... Ik hoor wel eens mensen zeggen, ja, het is zo duur. En dat klopt ook. Onze hobby is daar wel best een beetje prijzig. Maar goed, er is ook zoveel leuks. Veel te veel. Deze even iets korter zetten. Zo. Zo. Ja, Yvonne, ik zat er al over te twijfelen. Ik weet niet zo goed of ik ze nou moet gebruiken, want ik heb nieuwe. Die zijn wel heel leuk, hoor. Ik denk dat ik ze er uiteindelijk wel op doe. Maar ik heb ook glitters van Nuvo. Ik heb dit niet zo heel netjes gedaan, zie ik. Ik had toch iets verder gemoeten. Hé. Zou dat nog kunnen?
even kijken of ik dit nog een beetje gefixt krijg. Ja, kijk, het kan. Helemaal goed. Even kijken dat ik de goede kant pak. Zo. Hij zat een beetje te ver tegen de rand aan. Deze vast. Deze weer even terug in zijn doosje. Super handig. Die zet ik gewoon lekker aan de kant. Zo'n fijn ding. Kijk. Dan kan mijn lijm nog wel snel uit, want anders vergeet ik het straks weer. Ik wil hier even twee nieuwe kleuren laten zien. Kijk, je hebt nieuwe Nouveau Drops. En ik kan deze niet gebruiken omdat het niet hierbij past. Maar ik wil ze wel even laten zien. Kijk. Dit zijn de nieuwe Vintage Drops. Dat zijn echt super mooie matte druppeltjes. En nieuwe kleuren. Maar ja, die, ja, het kan wel hierop. Maar niet meer passen. Maar ik wil deze wel even laten zien. Ik ga hier wel iets op doen. Maar even kijken welke. Ga ik voor goud of voor brons? Ja, ik wilde ook nog deze eigenlijk gebruiken. Ik kan wel die witte glitter of die zilveren glitter. Zou ik dat gewoon doen? Omdat het kan? Dat is wel tof. Te veel keus van alles wat ik klaar had gezet. Dat moet ik misschien niet doen, hè? Oh, Carly, ik laat het eigenlijk wel even zien met die druppels. Want ik krijg wel vaker die vraag. Ik ga het straks wel even laten zien. Kijken welk kleurtje erbij. Nee. Het zijn echt superleuke nieuwe setjes. Of nieuwe, weet ik eigenlijk niet meer, setjes. Met verschillende kleuren die helemaal bij elkaar passen. Dit is Jingle Bells? Nee, Let It Snow. En je hebt er verschillende setjes van. Ik vind ze heel erg leuk. En dan, dit is een hele mooie wit met paars. Deze ga ik doen. En ik kan me zo voorstellen dat je bijvoorbeeld ook in het plaatje wat er bovenop zit een paar gaatjes maakt. Zodat je er een soort van shakertje van maakt. Want dat kan natuurlijk ook. Het zou heel goed kunnen. Even kijken. Mijn glossy accents. Ik gebruik eigenlijk altijd glossy accents als ik iets met glitter ga doen. Even open prikken. Dat vind ik een heel fijne lijm om ervoor te gebruiken. Nou, Nancy, ik ga je echt. Daar ga ik verandering in brengen. Want het is zo makkelijk. Als ik het kan, kunnen jullie het ook. Ik ga het je zo laten zien. Echt waar. Ik weet zeker dat iedereen ze zo mooi kan krijgen. Maar eerst. Even glitter. Die rode lepeltjes die je me ziet gebruiken. Het zijn van. Dan moet ik het even goed zeggen. Joy, volgens mij. Ze heten scoops en zijn echt super handig. Ik kom in een setje van een paar en ik gebruik ze echt overal voor alles wat klein is en waar ik schepjes van nodig heb. En dat is vooral inderdaad natuurlijk bij glitter heel fijn. Bijvoorbeeld ook de steentjes of zo, weet je wel. Of zand of ander van dat structuurspul. Mooie glitter, hè? Helemaal cool. Nou, dit droogt eigenlijk vanzelf wel op. Ik kom een beetje bij van deze. Het is ook zo'n mooie kleur. Ja, die scoops. Soms heb je van die dingen die zijn eigenlijk echt te voor de hand liggend. Maar zo onmisbaar als je ze eenmaal gewend bent. En dat is echt met die scoops ook. Ik wil echt niet meer zonder. Die dingen zijn zo handig. Even dit afkloppen. Kijk.
Dat dus. Oké, ik ga je even laten zien hoe ik altijd die drops maak. Even een slokje. Waar zijn ze? Even kijken welke kleur ik ga gebruiken hoor. Oké, paars. En koper. Heel voor de hand liggend. Het is niet heel gedurfd, maar doe maar. Even kijken. Kijk, heb ik een wit velletje. Hier kan ik het je wel laten zien. De kunst is om ervoor te zorgen dat dit puntje helemaal gevuld is. Dus op het moment dat je ze voor de eerste keer gebruikt, is het nog niet echt gevuld. Je moet zorgen dat het tuitje gevuld is. Oh, welke kleuren? Sorry. Copper Penny en Violet Galaxy. En dan wat je doet, nou, hopelijk dat ik het een beetje kan laten zien, is hem rustig aan indrukken. Totdat er wat van het spul uitkomt. En dan blijf je als het ware, ja, dat kan ik je heel moeilijk laten zien, blijf je als het ware het tuutje in de druppel duwen, totdat hij groot genoeg is en dan laat je hem heel goed los. En dan zakt hij dadelijk vanzelf als een mooie druppel. Kijk. En dat kan je ook in het klein doen. Maar de kunst is echt om het tuutje, zeg maar, het uiteinde echt in de druppel te houden totdat je klaar bent. En dan bedoel ik natuurlijk niet helemaal erin, maar wel een stukje. Want zou je hem loshalen, ik weet niet of ik dat kan, maar dan krijg je een uitgezakte druppel. En dan heb je kans dat het een beetje uitzakt. Terwijl als je hem er dus in blijft duwen, dan perst hij als het ware mooi onder het uiteinde uit. Klinkt dat een beetje logisch? Het is ook wel een beetje een kunst van het proberen. Maar het is te doen. Als ik dit kan, kunnen jullie het ook. Dus dat is echt gewoon uitproberen. En inderdaad, ik moet zeggen, van alle potjes parels hebben deze wel de meeste kans dat ze lukken. Dat is wel echt, ik vind deze echt zelf het fijnst. Ik zal hier nog even een paar druppeltjes op maken. En dan kan iedereen naar boezoet vragen. Die dat wil, hè? Er waren een paar mensen die zeiden, nou, voor mij niet hoor. Kijk liever naar jou, dat vind ik fijn. Ik maak wel eens de fout. Kijk, dat heb ik nou zelf niet handig gedaan. Ik maak wel eens zelf de fout om dan hierna gelijk foto's te maken. En dan ga ik gewoon vol met mijn vingers door die druppels heen. Maar ik ben erachter gekomen dat je die druppels dus ook heel goed gewoon weg kan vegen en opnieuw kan beginnen. Super handig. Droog niet heel snel. Ik weet niet, ik denk dat ze een half uurtje nodig hebben om echt wel goed droog te zijn. Denk ik hoor, toch wel gauw. Maar ga even opruimen, pak je kopje thee. Voordat je het weet. Zo. Standaard, hè, Nouveau Drops. Ik gebruik ze altijd. Die vonden zij het volgens mij al. Kijk. Kijk, ze beginnen nu al wel op te drogen, maar het is nog niet droog nu hoor. En wat wel leuk is om te doen, even kijken of ik het jullie kan laten zien nu nog. Ik heb uitgevonden dat je ze echt super leuk in elkaar kan laten lopen. Kijk, dat ga ik je nog even gauw laten zien. Dan maak ik eerst met de ene kleur een druppel. En dan ga ik er daarna direct, zolang die nog nat is. Even zorgen dat deze een goede druppel maakt. Doe ik er een druppel in met een andere kleur. Kijk.
echt zo leuk. Ik krijg een hele mooie tweekleurige druppel. Cool, hè? Wil ik je nog even laten zien. Cool, hè? Ik moest even wachten totdat jullie reageerden. Ik wilde even weten wat jullie ervan vonden. Ik vind het ook echt heel leuk. Kijk nou. Zo leuk. En dat kan je met alle kleuren doen. Ik heb het ook wel eens met zwart gedaan. En dan zwart met roze of zo. Dat is echt vet. Oké, dat was even een zijstraatje. Nou, inmiddels is de paste ook opgedroogd. Goed, dus kan je zien dat het echt een soort van metallic opdroogt. En het is hard. Nancy, nee, maar dat is niet. Maar dat is gewoon een soort van bluff. Ik doe gewoon alsof ik echt heel erg goed weet wat ik aan het doen ben. Dat weet ik allemaal niet. Maar het lukt per ongeluk dan soms best goed. Maar ook, ik weet echt de helft van de tijd niet wat ik aan het doen ben hoor. Echt niet. Maar goed. Dit is hem weer. Ja, oogjes kan je ook echt superleuk maken, Monique. Echt prima. Nou, dit is hem weer, dames. Met glitters, alles, helemaal. De hele mikmak, alles wat ik leuk vind. De mallen van Prima en de Midform Castings en de iSpace. Het is weer een groot feest. Goed, ik wil jullie in ieder geval hartelijk bedanken voor het kijken. Check vooral even de website voor de workshop zaterdag. Dan gaan we wel wat anders doen. Ik ga je even snel laten zien wat. Dat was wel leuk. Ik moet er wel echt bij zeggen dat het in deze stijl is. We gaan niet dit maken, maar wel in deze stijl. Kijk. Dit is een beetje wat we gaan doen. Dus nogmaals, in deze stijl. Niet dit precies. Want anders dan denken jullie dadelijk zaterdag, ik ging toch dat maken. Dat is niet helemaal, maar dit zoiets. Dus dan ga je aan de slag met AB Studio, met Midform Castings. Ik denk al met Flakes, weet je al? Dus nou, dat. Dus dit is een beetje het idee van zaterdag. Shandy, oh, jij hebt zo spijt dat je er niet bent zaterdag? Nee. Nou, die dus. De tech. En als je nog eens rustig straks wil kijken wat ik nou allemaal heb zitten vertellen, dan kun je vanavond denk ik de YouTube video al online vinden. Zorg ervoor dat je even abonneert op het kanaal, want dan krijg je een signaal als de nieuwe video's geüpload worden. En ik heb zelf ook nog een heel leuk kanaal. Dus kijk daar ook vooral even op als je dat leuk vindt. En nou, vergeet dus zaterdag de workshop niet. Als je nog twijfelt, kom vooral, want wij vinden het allemaal heel erg leuk. En ik vind het altijd super leuk om iedereen in het echt te zien, want jullie horen / zien ons wel, maar wij jullie niet. Dus ik vind het helemaal leuk om iedereen te zien. En nou, mocht je nog vragen hebben, tik ze gewoon erbij. Er staat een link, ik zet er daar even een link in naar de webwinkel met alle spulletjes. En dan wens ik jullie een hele fijne avond verder. Bedankt voor het kijken. En veel plezier bij Boer Zoekt Vrouw.